belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De loterijen op Curaçao hebben sinds een paar jaar een gemiddelde jaarlijkse omzet van ruim 62 miljoen gulden. Dat schrijft de Sociaal-Economische Raad SER in haar advies bij een nieuw wetsvoorstel voor loterijen. Daar werd gisteren over gesproken. In totaal zijn er 24 vergunninghouders op het eiland. Het meeste geld komt binnen via de nummerkantoren. Daarnaast is er nog een illegaal gokcircuit, zo wordt vermoed. En dat kan worden gebruikt voor het witwassen van geld en financiering van terrorisme, zo waarschuwt de SER. Het Openbaar Ministerie heeft 6 jaar gevangenisstraf geëist tegen 3 Latijns-Amerikaanse mannen. Ze zijn opgepakt toen ze in september van dit jaar 600 kilo cocaïne Curaçao probeerden binnen te smokkelen. Het gaat om 2 mannen uit de Dominicaanse Republiek en 1 Venezolaan. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Op een schip dat ter reparatie ligt bij het dok van Dames Ship Repair is gisteravond brand uitgebroken. Op het moment van de brand waren verschillende werknemers bezig met reparatiewerkzaamheden. De brand op het dek van het schip ontstond tijdens die werkzaamheden en verspreidde zich snel. Sommige werknemers renden weg van de brand en verlieten de boot. Uiteindelijk wist de brandweer het vuur te blussen. Momenteel wordt onderzocht hoe de brand heeft kunnen ontstaan. In de Tweede Kamer is deze week een motie aangenomen waarin de Nederlandse regering wordt gevraagd te helpen bij de vreemdelingenopvang op Curaçao. De motie werd ingediend door Sylvana Simons van de partij Bijeen. Doel van de motie is dat Nederland hulp aanbiedt voor het organiseren van een goede rechtsbescherming voor vluchtelingen. Zo stelt Simons. Mensenorganisaties zouden daarbij een rol moeten krijgen. We spraken met Sylvana Simons over de motie en de intentie van de motie. Volgens de voorzitter van het overkoepelend orgaan van vakbonden op Curaçao, de SSK, Edward Sint-Jacobs, moet er werk worden gemaakt van de wet topinkomens. Wat hem betreft is de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren van de baan, maar er moet ook werk worden gemaakt van de hoge salarissen in de ambtenarenapparaat. De wet topinkomens moet dat aanpakken, aldus Sint-Jacobs. Het toerisme op Curaçao blijft stijgen en de Curaçaose luchthaven is een van de snelste stijgers qua toerisme in de Cariben. Dat heeft Curaçao Airport Partners gisteren bekendgemaakt. Verder blijkt het van het aantal toeristen dat in het 3e kwartaal van dit jaar Curaçao per vliegtuig bezocht, meer dan de helft uit Nederland komt. 16% van de bezoekers komt van een van de andere Caribische eilanden van de Koninkrijk. Dan komt er ook nog 16% uit Noord-Amerika en 13% uit Zuid-Amerika. Bij elkaar opgeteld gaat het in het 3e kwartaal bij alle passagiers die op luchthaven Hato aan zijn gekomen en weer vertrokken om 400.000 mensen. Gisteren was het Allerzielen en verschillende mensen op Curaçao bezochten de graven van hun overleden familieleden. Bij de begrafenispan Westpunt ging het mis toen een zwerm bijen verschillende mensen aanviel. 5 mensen raakten gewond en moesten behandeld worden door werknemers van een ambulance. Er is gisteren een motie aangenomen waarbij het vooral gaat om de opvang van vluchtelingen op Curaçao. Jij hebt die motie ingediend. Kun je uitleggen waarom, met welke achterliggende gedachte die motie is ingediend? Ja, meerdere redenen. We hebben natuurlijk al een tijdje te maken met mensomgeerde situatie rondom vluchtelingen op Curaçao. En omdat er zo weinig tot niet is ingericht,
zien we dat deze mensen onder de radar verdwijnen en dus makkelijk slachtoffer worden van misbruik. Dat is natuurlijk altijd zo in dat soort situaties. En in Nederland doen we het ook niet, aan deze kant van de oceaan doen we het ook niet helemaal naar behoren. Maar er zijn tenminste wel structuren in place. En dat is in Curaçao niet zo. Daarnaast hebben we een aantal lokale mensenrechtenorganisaties gesproken die ons om hulp hebben gevraagd. En met name ook natuurlijk voornamelijk als het gaat om verliesplaten. Ja, maar je zegt in Nederland zijn er bepaalde structuren. Hoe zou zeg maar die hulp dan aan Nederland of aan Curaçao kunnen worden gegeven? Nou, het is belangrijk, en dat is gelukkig ook iets waar de minister zich bewust van is, dat Nederland zich dienstbaar opstelt aan waar men op Curaçao zegt behoefte aan te hebben. Okay. Ik wil daar niet altijd veel uitspraken over doen. Ik vind het heel goed dat Nederland zich niet committeert om die ondersteuning te bieden. Dat maakt het misschien voor het Curaçaose parlement en de Curaçaose regering makkelijker, als zij zich gesteund weten, om daarmee aan de slag te gaan. Het is niet zo dat Nederland moet gaan zeggen, nou dat moet je op die manier doen. Maar het is wel zo dat Nederland zich nu committeert aan hoe jullie ook denken dat het voor jullie goed kan zijn. Wij zullen dat supporten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.